Op de 9e speeldag in de 3e divisie A met de zaterdag amateurs speelt Quick Boys op eigen veld tegen Eendijk. Hier de 11 namen van de Blauw-Witte. Geen wijzigingen ten opzichte van de wedstrijd tegen VVOG van vorige week. En hier de opstelling van Eendijk. De ploeg van trainer Hans van Arem. Slechts 2 punten verzameld tot nu toe. Maar dat waren wel 2 gelijke spelen uit de strijden. Tegen Jong FC Groningen en Harkemaanse Boys. De wedstrijd is net begonnen. Goed doorgespeeld door Dennis Kaars op Jesse van Nieuwkerk aan de linkerkant. Direct de tegenstander voor hem. Komt de voorzet. En de eerste corner is een feit. Eerste minuut. Variant. Dan komt Ricardo Kuijver over en hij zit er al in. Amper 1 minuut gespeeld en de jarige Ricardo Kuijver over scoort. En is de maker van de 1-0. Daar staat hij. Opnieuw Quick Boys in de aanval. Kuijverhoven. Balletje naar rechts. Buitenspelval werkt niet. En daar komt Bosman. Rechtsback. Ook mensen voor de goal. Schuift de bal naast. Misschien beter breed kunnen liggen. Maar een goede start van de Blauw-Witte. Eendijk dan. Met Jannik Bouw. Die gaat maar net naast. Paul van Helm aan de grond genageld. De keeper die deze week zijn contract met 2 jaar heeft verlengd. Opnieuw Eendijk. Met de Ravensbergen hier. Oh, nooit door het midden uit verdedigen. Daar is Jannik Bouw weer. Paul van Helm redt. Tweede instantie gaat hij er wel in. En het is weer gelijk. 12 minuten gespeeld. 1 tegen 1. Dat is verrassend. Na slordig uitverdedigen van Joey Ravensbergen. Opnieuw de gasten uit Bunschoten Spakenburg. Hoge bal. Komt die bal wel of niet op de arm van Kaars? Wordt gefloten, maar dat is vanwege een buitenspelsituatie. Hier dan, Dennis Kaars aan de andere kant. En hij scoort. Maar de scheidsrechter loopt naar zijn grensrechter toe, want die zou gevlacht hebben. Nou, we zien het hier opnieuw. 5, 6, 7, 8 meter. Absoluut geen buitenspel. Maar keurt hem niet goed. De stand blijft 1 tegen 1. Opnieuw Kaars dan. Gaat naar binnen. Gekraakschot. Keeper Ruizendaal tikt hem tot corner. Corner genomen door Sahin. Kort op Thean. Sahin terug op Mahmoud. Goeie voorzet. Daar duikt Ket op. En het is 2-1. Jeffrey Ket de aanvoerder. Ook hij heeft zijn contract al verlengd. Blijft in ieder geval tot medio 2022 opnieuw Zuid. En hij brengt zijn ploeg weer op voorsprong. Goeie goal. Opnieuw een corner. Nieuw kort. Aan de andere kant. Sahin legt die bal terug. Weer op Mahmoud. Draait naar zijn linkerbeen. Komt de voorzet? Nee. Hij probeert het in 1 keer. Niet bewust, denk ik. Gaat over het doel van keeper Ruizendaal. Thean wint hier het duel. Sterk. Keeper redt. Tweede instantie. Controle. Opnieuw een schot. Met de benen. En in de derde keer. De derde poging heeft keeper Gerben-Jan Ruizendaal de bal klem. Goeie actie van Thean. De bal wordt naar de linkerkant geplaatst. Voorzet van Ravensbergen. Wordt weggekopt. Kuijverhoven pikt op. Schot wordt gekraakt van Nieuwkerk dan. Geen overtreding zegt de scheids. En daar is de 3-1. Goed doorgaan van Nieuwkerk. Typische goal voor de linksbuiten van Quick Boys. Maar die telt ook. 3 tegen 1. Dat was ook de ruststand. De tweede helft dan. Nog steeds geen hoog tempo. De Blauw-Witte. Werd ook niet uitgedaagd door de tegenstander in deze fase. Ravensbergen.
Gaat voor de 1-2. Nee. Thean, heel sterk. Er liggen een paar spelers van Eemdijk op de grond. Komt toch bij Raasberg terecht. De scheidsrechter geeft dan een vrije trap. Had ook voordeel kunnen geven. Meinhard. En die bal gaat via de muur. In de goal. Goedkoop doelpunt. En ook deze tellen. 4-1. Kelvin Meinhard. Dat is zijn vijfde goal alweer van dit seizoen. De centrale verdediger. Vierterrein, Quick Boys op Rozen. Nou, uitspelen dan, zou je zeggen. Eemdijk probeert het wel. Is tot dusver nog niet in een stuk voorgekomen in de tweede helft. Lange bal hier. El Banai, een wilde actie van Bosman. Scheidsrechter Henshuis legt de bal op de stip. Totaal onnodig. Penalty in, Jannik Bouw achter de bal. Oog in oog met Van der Helm. En hij scoort. De marge is teruggebracht naar 2. Een ingooi. Hier El Banai. Draait naar zijn rechterbeen. Haalt uit. Van der Helm zit er nog aan. En het is 4-3. Wordt het dan toch nog spannend. El Banai kon heel makkelijk wegdraaien. En schieten van afstand op doel. En Van der Helm, enigszins gehinderd door de lage zon, moest capituleren. 4-3. Quick Boys moet weer gas gaan geven, anders gaat het hier nog in de problemen komen. Steltepol ingevallen. Met een actie. Kaars. Steltepol met de voorzet. Komt bij de tweede paal terecht. Sahin legt hem terug. Kuiven overschiet. Gekraakt. Meinhard. En ja hoor. Dat is nummer 6 van Meinhard. En de vijfde van Quick Boys deze middag. 5-3. De marge is weer teruggebracht naar 2. Lange bal naar Sket. Op een hoge manier uit te verdedigen. Dat kan opgevangen worden daar. Oh, Jannik Bouw. En de redding met Van der Helm met de voet. Goeie redding, maar opnieuw een waarschuwing voor Quick Boys. Laat Eemdijk nou niet terugkomen in de wedstrijd opnieuw. Sahin met de corner aan de andere kant. De bal voor. Van Nieuwkerk kopt. En een gekraakt schot van Meinhard. Bijna opnieuw treft zeker. Gaat nu naast het doel. Een nieuwe corner resteert. Aan de andere kant dan, Ket. Balletje breed. Op Ravensbergen. Loopt op met de bal. Komt de voorzet. Stelt de bal. In de handen van de keeper. Goeie poging. Van de spits. Vrije trap van Eemdijk. En weer een redding. Curieuze redding van Van der Helm. Ik weet niet hoe hij dat doet, maar... voelt zich misschien toch weer in de steek gelaten door zijn verdedigers. Anderson, ingevallen voor Kaars. Legt hem breed. Sahin, lange bal op Van Nieuwkerk. Ah, die verlengt die bal goed. Lanceert zichzelf. Oh, en een panna. Ja, ja. Daar was niemand bij de tweede paal om binnen te tikken. Sahin. Schot, keeper niet klem. Anderson, om de keeper heen. Nu dan, flipperkast. Bal naast via een eigen verdediger. Het is prijsschieten op dit moment. Maar de bal wil er niet in. Vrije trap voor Sahin. Komt die bal. Van Nieuwkerk kopt. En daar is de 6-3. Over en uit. Het is gespeeld. 6-3. En dat is ook de eindstand. Quick Boys wint opnieuw. Ik kan weer 3 punten bijtellen bij het totaal.